Ciao, hè. Dag meisjes. Allee, vooruit. Ciao, ciao. Ik had het voordeel dat ik er vroeger was, dus ik kon als eerste daar terug vertrekken. En ja, dan gebeurt dat eigenlijk. Dat geloof ik niet. Dat geloof ik niet. Dat geloof ik niet. Ah! Ja, ik moest terug en ik kwam de Wouters tegen. En ik dacht, ik probeer het eens. Dus ik zei, dat is de verkeerde weg. Nou. Tom is teruggekeerd. Je denkt dat dat niet de juiste route is hier. Dat is raar, want dat is nogthans juist. Ik wist niet wat zijn probleem was. Maar ik wist wel, dit is mijn kans. Yo, mijn drinkenbus. Mijn drinkenbus vergeten. Ik moest die drinkenbus gaan halen, maar dat was dus 5 kilometer terug. Drinkenbus oppikken, 5 kilometer terug. Plus de koers aan afstand. Ja, Oeh, dat gaat me kwaad zijn. Oeh, dan ga ik gevloekt worden. Godverdomme. Stom kieken. Wie vergeet dat zijn drinkenbus laat natuurlijk. Ik kapot. En Tom is vermoedelijk aan het knallen om het bij te halen. Er is heel veel energie aan het weggooien. Dat is niet te doen. Dat is niet te doen. Dat is een rooi lap voor een stier. Als ik voor hem rijd. Godverdomme.